Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Bij de onderhandelingen die Cork heeft met de regering en Refineria di Curaçao moeten er met erg veel verschillende aspecten rekening gehouden worden. Hieronder vallen bijvoorbeeld vergunningen, toestemmingen en investeringen. Dat kwam gisteren naar voren tijdens een presentatie in het parlement. Volgens Manuel Hussein da Silva de Freitas, directeur van Cork, zullen er op het moment dat het definitieve akkoord getekend is, meteen een aantal grote investeringen gedaan worden. Hieronder vallen onder andere het herstel van de raffinaderij binnen 6 tot 9 maanden en het plaatsen van een gasinstallatie. De verwachting is dat er ruim 1 miljard geïnvesteerd zal gaan worden. De inmiddels beruchte politiecontrole op het Marnix College Cascora is intussen een week geleden. Zoals bekend zou de politiecontrole op een weinig fraaie wijze zijn verlopen, waaronder het naakt laten bukken van minderjarigen en verbale aanvallen richting een aantal leerlingen. Zoals tevens bekend is, de Landsrecherche belast met het onderzoek. Waarnemend hoofdcommissaris van politie, Raymond Ellis, verklaart tegenover de Extra dat er op dit moment nog geen nieuwe informatie beschikbaar is. Het onderzoek loopt nog. Ondertussen blijven de 6 agenten, 5 mannen en een vrouw, op non-actief. Ook de ombudsman pleit in een brief aan premier Pissas voor snelle uitkomsten van het onderzoek. Er dienen volgens de ombudsman maatregelen genomen te worden tegen degenen die verantwoordelijk voor het onderzoek zijn. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De man die dood is aangetroffen in een put is om het leven gekomen door misdrijf. We melden gisteren al dat het er alle schijn van heeft dat de man geen natuurlijke dood is gestorven. Het gaat om de 64-jarige Norris Theodosio Rosa, meldt de politie. De politie bevestigt nu dat het inderdaad gaat om een misdrijf, wat betekent dat er dit jaar nu 5 moorden geregistreerd zijn. De man is zwaar mishandeld. Vervolgens werden aan zijn voeten stukken rots vastgebonden en werd hij in een put vlakbij het festivalcentrum gegooid. Nadat het levenloze lichaam uit de put gehaald is, bevestigde de familie, die afgekomen was op de commotie rondom de put, dat het ging om Rosa. Het onderzoek naar de moord loopt nog. Staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties kocht in 2010 privégrond aan. Zijn ambtenaren met juridische analyses en de communicatiestrategie hadden hem geholpen toen hij er vorig jaar ophef over bestond. Het NRC meldt dat bij het afhandelen van de privékwestie het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties ambtenaren, de landsadvocaat en een aan het ministerie ondergeschikte dienst heeft ingezet. De Nederlandse kranten NRC en de Limburger hebben vorig jaar mei publicaties voorbereid over een grondaankoop van Knops uit 2010. Daaruit bleek dat Knops enkele tienduizenden euro's bevoordeeld is geweest bij de aanschaf van de grond voor zijn huis.
Overzeese gebiedsdelen kunnen vanaf nu aanspraak maken op meer EU-fondsen. Ook de Caribische eilanden kunnen hier gebruik van maken. Het Europees Parlement heeft deze week gestemd voor versterking van de samenleving. Stichtingen, overheden en organisaties kunnen nu bij Europese potjes bestemd voor onderwijs, milieu en economische ontwikkelingen. De Caribische eilanden maken ook deel uit van de Europese Unie als ultra-perifeer gebied. Boostervaccinatie voor de algemene bevolking tegen COVID-19 is nog niet nodig. Volgens de Nederlandse Gezondheidsraad is een derde prik tegen het virus voor een selecte groep mensen met een ernstige afweerstoornis wel aan te raden. Dit geldt ook voor de eilanden binnen het Koninkrijk. De Gezondheidsraad nam het nut over de derde coronaprik de laatste weken onder de loep. De Curaçaose regering nam eerdere adviezen van de Gezondheidsraad ook over. De derde prik kan voor patiënten met een ernstige afweerstoornis mogelijk een betere bescherming bieden. Via de medisch specialist in het ziekenhuis ontvangt deze groep op Curaçao vanaf oktober een uitnodiging voor de derde prik. De raad geeft aan dat de booster een oppepper is voor mensen die na 2 prikken voldoende bescherming hebben opgebouwd tegen corona, maar bij wie de immuniteit na verloop van tijd is afgenomen. De voetbaldames van Curaçao en Antigua en Barbuda speelden gisteravond een schitterende wedstrijd in het SDK-stadion. Het team dat thuis speelde won de wedstrijd voor klein publiek. De goal van Sadea Rosa zorgde ervoor dat Curaçao genoeg voorsprong had om de tweede partij van het CONCACAF Dames U20-toernooi te winnen. In tegenstelling tot de wedstrijd van dinsdag stond Curaçao dit keer tegenover een team dat op niveau speelde en sterke weerstand bood. Helaas mocht dat voor Antigua en Barbuda niet baten. De wedstrijd kende momenten van grote kracht en hoge snelheid. Beide teams waren erop gebrand te winnen. Maar er kon er maar één de sterkste zijn en dat was in dit geval Curaçao. Eindstand 1-0. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.